tijd die je net omschrijft, 2009, dat was echt de all-time high periode. Dat is één grote blur. Ik weet het ook niet meer. We zijn hier ongetwijfeld geweest. Maar ik heb heel veel is één blur. En dat is prima. Maar ik heb het nu liever wat overzichtelijk. Dat is een heel groot verschil. Het is alsof je er altijd al geweest bent. Het is alsof ik het allemaal beleefd heb met jou. De ups en de downs. En alle momenten daartussenin. Nou, ik heb gewoon een interessant traject gehad afgelopen jaren. Toevallig, je zegt ik ben 40, zo begint mijn show ook. Het is een prachtig punt om even bij stil te staan. Het is een mooi eikpunt, een beetje reflecteren op het leven. En ik ben heel dankbaar voor alle successen. Maar de twist zit hem in het vervolg van deze zin. Omdat ik weet dat daar het geluk niet zit. En dat zal ik in de theatershow meer uitleggen wat ik daarmee bedoel. Maar ik ben super dankbaar voor alles wat we hebben mogen meemaken. En ik ben achter dingen gekomen daardoor. Ik nam het voor lief, maar ik wil liever anders nemen. Naast het nemen wil ik vaker aan je geven. Dus heb je even. Want deze komt rechtstreeks uit mijn hart. Dat is sowieso bij mij. Mijn liedjes die ik maak kennen niet vaak meer dan 4 akkoorden. Het zijn wel de mooiste liedjes, toch? Dat klopt. De meeste popsongs bestaan uit 4 akkoorden. Nou, als ik een liedje schrijf, begint het wel altijd met de muziek. Maar ik heb altijd een notitieboekje of een notitie-app. En dat is een ongoing proces met mooie spitsvondige tekstdingetjes wat ik leuk vind om te noteren. En als de muziek daar is, ga ik voelen, oké, welk thema hoort hierbij? Dat is mijn aanpak altijd. En wat de show betreft, heb ik een super interessant verloop mee mogen maken. Als voortraject ben ik eens gaan praten met echte theatermensen, zoals een Brigitte Kaandorp. Die link zou je misschien niet direct leggen, omdat het is niet cabaret wat ik ga brengen. Maar ja, het is wel een theatershow. En zij vertelde dat zij altijd begint met de liedjes van haar show. Wist ik ook niet. En dan schrijft ze de liedjes aan elkaar met anekdotes. En als ze daarmee klaar is, dan pas heeft ze een overview en denkt ze, oké, dit is mijn verhaal dus. Dan zorg ik voor deze volgorde. Dat klonk voor mij als achterstevoren. Ik vond dat een heel bijzonder verhaal. Maar het is bijna eng om te ervaren dat het exact nu bij mij zo is gegaan. Als ik bij je aanbel is de koffie al gezet. Geen melk, geen suiker. What you see is what you get. Waaronder 20 maart in Heerenveen. Dat is natuurlijk dat is de leukste, hè? Laten we eerlijk zijn. 37 toeren, 37 shows. De reactie die ik veel terugkrijg is zo, dat is veel. Dat voelt voor mij dus als overzichtelijk, omdat ik het in die vorige carrière veel drukker gewend was. Onze tours voorheen bestonden uit 60 shows. Dus dan is dit heel erg doable. En er zijn alweer allerlei ideeën voor daarna. Ik schrijf veel met andere personen. Maar dat is nog eventjes onder de radar. Wat nu voor mij de focus is dit album en deze show. Ja, en ik begrijp dat een van je nummers, die wordt ook uitgekozen, of is uitgekozen voor een film al. Ja, afgelopen september heb ik Zin in het Leven uitgebracht. En de verhaallijn binnen dat nummer paste heel goed bij de film Rokjesnacht. Dus toen werd dat de soundtrack van die film. Dat is altijd een eer. Dat heb ik ook in het verleden eerder mogen meemaken. Als jouw liedje dan klinkt in een bioscoop op het moment dat die lettertjes verschijnen aan het einde. Dat is wel een kippenvel momentje. Kortom, Simon Keijzers is all alive en kicking dus. Ja, ik ben blij met waar ik ben op dit moment, waar ik sta in het leven. En ik heb heel, heel veel zin in die show. Dankjewel. Dank je. Na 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 na. Weet dat ik verdomd veel van je hou.